Draag ze trouw. Tot later. Tussen even oude muren, waar de schoonheid bloeit en geur, waar men het fluisteren der uren bijna lijfelijk bespeurt. In de laatste zonnestralen roept het klokje mij naar lof. Doch ik wil nog even dralen in mijn stille kloosterhof. Daar u hier nu toch bent, nodig ik u gaarne uit om mijn bloemen en mijn vele plantjes te bekijken. Roomse kervel, engelgras en benedictuskruid staan er prachtig bij, zoals u ziet. Bij die paternosterboom ziet u de papenschoen, kandelaartjes, monnikskap en rozenkransje prijken, metertje en slofje die het ook uitstekend doen. En allicht ontbreekt het kaarsje niet. Jammerlijk genoeg schiet ook het onkruid welig op. Afgodskruid en Judaspenning zijn niet uit te roeien. Heksenkrans en tovernoot, alruin en duivelskop. Wist ik maar van waar dat ontuig kwam. Addertong, ministenzusje, galge, jong, kalwijn zouden in een kloostertuin niet mogen kunnen groeien. Weet u dat hier vrouwenharen voorgekomen zijn? Zelfs een scharrel en een trip, madame. Maar ik moet u nu verlaten, dadelijk begint het lof. Anders kon ik blijven praten, want er is voldoende stof. Dat verklaart waarom ik lieden gaarne in mijn tuin ontvang. Mocht u nog wat willen bieden, gaat u dan gerust uw gang.